Deze vrouwen hebben allemaal één ding gemeen. Ze werden ooit geconfronteerd met borstkanker. 3 maanden lang volgen ze een oncologische revalidatie. Er ontstaat een hechte band. We gaan ook samen ontbijten, samen sporten, samen uit eten. Allemaal leuke dingen doen. Nu zondag gaan ze de ultieme uitdaging aan. Ze lopen mee met Dwars door Hasselt. We gaan ons amuseren. Wij gaan ons amuseren en we gaan symbolisch meedoen. Dat hebben we ook gezegd. Er geen marathon van nee, maken of we kunnen het in een half uur, maar we willen 25 minuten eruit halen. Voor Katrijn is het belangrijk dat ze dit als groep kunnen realiseren. Je moet niet uitleggen hoe je je voelt, waarom je een mindere dag hebt. Ook het niveau van sporten begint redelijk laag. Dat is tof dat je dat in groep kunt doen en allemaal op hetzelfde niveau kunt beginnen en merk dat je allemaal ook vooruit gaat. Ook Chantal had nooit durven hopen dat ze hier zou staan. We waren uitgeput, moe. Soms gefrustreerd dat we dat hadden. En ja, ik dacht eigenlijk dat ik ging sterven daaraan. En nu, ja, een jaar verder, zitten we hier nog. Hè. Dus we zijn nog springlevend. En we proberen de 3 kilometer te lopen. Als ik die stap niet gemaakt had, dan zat ik nu thuis nog altijd in mijn hoekje. Geen goesting om op te staan, geen goesting om boodschappen te doen, geen goesting om buiten te gaan. Ja, zielig zijn. En dat is helemaal weg. We zijn er gewoon beter van geworden. Ja, we zijn er allemaal beter. We hebben wel nog ons moeilijke dagen, we hebben ons ups en ons downs, maar door die oncologische revalidatie zijn we denk ik allemaal terug een ander mens geworden. De vrouwen laten zich ook sponsoren. Het geld gaat naar Think Pink. Dat zet zich in voor de strijd tegen borstkanker. Mensen kunnen ons nog altijd sponsoren op Run for Think Pink. Ze moeten gewoon klikken op Dwars door Hasselt. Deelnemers, eerst deelnemers, dan Dwars door Hasselt. En dan staat er de groep, de Pink Amaryllissen. En daar kunnen ze hun bedrag steunen dat ze graag willen. Kom hen zeker aanmoedigen, nu zondag, tijdens Dwars door Hasselt. En we willen gewoon symbolisch een voor ons verschrikkelijke periode Achter afsluiten, ja. Ja, en ook een beetje iemand die het opnieuw gaat krijgen. Ja. Aan andere lotgenoten, dat kijk, na kanker is het niet gedaan. Hè. Je komt er wel door. Je komt er wel door, ja.